Welkom hier vanuit Dokkum. Het is de 10e stad van de Elfsteden, het beroemdste keerpunt van Nederland. Als je hier 25 jaar geleden zo rond een uurtje of 8:30 in de avond aankwam, dan wist je, ik heb het ergste gehad. Dat is vrij pijnlijk, want ik ben er toen in 1997 helemaal niet geweest in Dokkum. Ik heb die hele Elfstedentocht eigenlijk niet meegemaakt, want op het moment dat de Elfstedentocht gereden werd, zat ik in Calgary, in Canada. En dan reed ik een wereldbekerwedstrijd lange baan. En toen mocht mijn trainer, ik heb wel gevraagd om me naar huis te sturen, want dan kon ik de Elfstedentocht rijden. Maar hij zei nee, dat gaat niet gebeuren, jij blijft hier in Calgary. En daar heb ik tot op de dag van vandaag nog altijd spijt van. Dan komst je binnen en dat is een groot feest, een arena van mensen en fantastisch om uit te maken. En stempelen en gauw weer om op naar de finish. En die mensenmassa, het lawaai wat er gebeurde, de muziek, de gezelligheid, dat we iets om nooit uit te vergeten. Ja, weet je, ik kwam hier in Dokkum aan natuurlijk vol tegen de wind. En ik denk, ik heb één kansje om hier misschien een keer te demereren met een pirouetje bij de stempelpost. En dat heb ik ook geprobeerd, maar ze reageerden zo scherp. Ik denk dat wordt een sprint en zo misschien.